Welkom bij het Haga Juliana Geboortecentrum. In deze film vertellen wij je graag meer over de mogelijkheden rondom pijnstilling als je bij ons komt bevallen. Het lijkt vaak vanzelfsprekend dat je liggend in bed moet bevallen. Maar wist je dat de pijn draaglijker is als je regelmatig van houding wisselt tijdens de bevalling? En dat de bevalling ook korter kan duren? Er is veel mogelijk in het Haga Juliana Geboortecentrum. Wij laten je vrij in de keuze. Staand naast het bed, zittend op een skippiebal of op de baarkruk, op handen en knieën of lopend door de kamer. Er zijn ook vrouwen die het juist erg fijn vinden om op bed te liggen, bijvoorbeeld op je zij. Samen kunnen we zoeken naar de meest prettige houding op dat moment. Bij een bevalling met CTG kun je ook verschillende houdingen aannemen. Het CTG is hierbij geen belemmering. De meeste verloskamers zijn uitgerust met draadloze CTG-apparatuur, waardoor je zelfs onder de douche of in bad kan. Wanneer je kiest voor medicamenteuze pijnstilling, betekent dit dat er sprake is van een medische bevalling. Wanneer je nog onder controle bent van een eigen verloskundige, draagt zij je over en komt er een nieuw team voor jou zorgen. Een van de twee mogelijkheden van pijnstilling is remifentanil. Dat is een morfineachtig middel wat met een infuus wordt toegediend. De remifentanilpomp wordt op dit infuus aangesloten. Met behulp van een knop op de pomp kun je een vooraf vastgestelde hoeveelheid pijnstilling toedienen. Uiteraard zit er een beveiliging op, zodat je jezelf nooit te veel van het medicijn kunt geven. Maar hierdoor heb je wel controle over de mate van pijnstilling. Remifentanil haalt niet alle pijn weg, maar het zorgt wel voor dat de pijn draaglijker wordt. Hierdoor kun je de weeën makkelijker opvangen en tussendoor beter ontspannen. Het grote voordeel van remifentanil is dat het snel werkt. Ook wordt het snel weer afgebroken als het niet meer wordt toegediend. Bijwerkingen zijn sufheid en misselijkheid. Ook kan de ademhaling wat trager worden, waardoor het zuurstofgehalte in het bloed kan dalen. De bloeddruk, pols, ademhaling en zuurstofgehalte worden daarom regelmatig gemeten met een monitor. Daarnaast wordt de hartslag van de baby geregistreerd door middel van een CTG-apparaat. Het is goed om te weten dat remifentanil 2 tot maximaal 4 uur optimaal werkt. Het is een goede keuze tijdens de laatste fase van de ontsluiting. Als je volledige ontsluiting hebt, zal het medicijn gestopt worden zodat de baby niet slaperig is bij de geboorte. Een andere vorm van pijnstilling is de ruggenprik, ook wel epiduraal genoemd. Dit is de meest effectieve vorm van pijnbestrijding tijdens de bevalling. Het is een vorm van pijnstilling waarbij wij de hulp van een anesthesioloog nodig hebben. Een anesthesioloog houdt zich bezig met pijnbestrijding en werkt vooral op de operatiekamers. Maar komt speciaal naar de verloskamer om een ruggenprik te plaatsen als je deze nodig hebt. Bij een ruggenprik spuit de anesthesioloog via een dun slangetje verdovingsvloeistof in de ruimte tussen de rugwervels. De verpleegkundige van de verloskamers assisteert de anesthesioloog hierbij. De ruggenprik zorgt voor een langdurige vorm van verdoving en raakt niet uitgewerkt, zoals dit bij remifentanil wel het geval kan zijn. De mate van pijnbestrijding is in het algemeen heel goed, maar verschilt wel per persoon. Ook bij deze vorm van pijnstilling geldt dat jij en je kindje met behulp van bewakingsapparatuur goed in de gaten gehouden worden. Er worden regelmatig controles gedaan en de hartslag van het kindje wordt continu geregistreerd met behulp van het CTG. Als gevolg van de ruggenprik treedt er bijna altijd een bloeddrukdaling op. Om dat te voorkomen krijg je van tevoren extra vocht door het infuus toegediend. Omdat je door de ruggenprik minder of geen aandrang voelt om te plassen, wordt de blaas regelmatig leeggemaakt met behulp van een urinekatheter. Een ander nadeel van de ruggenprik is dat ongeveer 25% van de vrouwen koorts ontwikkelt. Als dit het geval is, kan er besloten worden tot het geven van antibiotica via een infuus. Een laatste nadeel is dat er vaker een weeënstimulerend medicijn nodig is en de fase van het persen en de uitdrijving iets langer kan duren. De kans op een bevalling met een vacuümpomp is 2 keer groter dan bij een bevalling zonder ruggenprik. De kans op een keizersnede is echter niet groter bij deze vorm van pijnstilling. Wij hopen dat deze film een goede indruk heeft gegeven van de mogelijkheden van pijnstilling in het Haga Juliana Geboortecentrum. In deze film worden niet alle onderwerpen benoemd. Voor alle informatie verwijzen we jullie graag naar onze website. Wij wensen jullie alvast een mooie zwangerschap, bevalling en kraamtijd toe en hopen jullie hier snel te mogen verwelkomen.